Ich glaube mit, dass wenn die Wege alle so gehen und die Pläne gehen, so ist, was wir gedacht haben, dass die sollen gehen, dann ist es leer und ganz einfach Gott zu loben sein. Gott, du bist ein Versprechen, hol ich gut auf den Weg, was du mir gewesen hast, wo wenn wir es nicht sein können. Und wir nicht näher weit, was nur das Nächste ist. Und danach haben wir sagen, Gott, du bist ein Versprechenholler und du bist ein Weichmerker. Ich wenn ich das nicht sein kann, aber ich hol mich danach fast an mich, because das ist wer du bist. Du bist ein Versprechenholler, wenn ich auch nicht sein kann. Und some von ihnen, die sind auf dem Weg, ja, das ist die Glatze, in Sonntag sehe, die sitzen an einem Dash, wo ich nicht sein kann. Und danach, Gott bleibt immer dasselbe. Und dafür, weil wir am Loben und Danken von dir. Gott, wir kommen zu dir und wir sagen Dankscheen für wer du bist. Du bist ein Versprechenholler. Du bist ein Gott, der den Weg merkt, wenn wir den Weg nicht sein können. Du schaust, wenn wir das nicht sein können. Wie kann das sein hier für uns? Du kannst das ganze Bild sein. Help uns bis fast zu holen, Vertrauen zu holen, uns Glauben zu holen, wenn wir nicht alles sein können sein. Du bist uns Gott, wir lieben dich, wir holen uns fast an dich. Und wir danken dir für was du hast getan für uns. Dankschön, Gott. Dankschön. In Jesu Namen beten wir. Amen. Amen. Weil wir Jesus bis noch Hand geben, heißt Gott. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Ich kann hier in Dol sagen. Gott Marius zu und alle. Ich freue mich, dass ihr hier seid von der aus Marius. Das ist ein bisschen kalt aus Marius. Das ist Child, das ist Hofstedt. Mich freut mich sehr, dass ihr seid zurückgekommen und hier keine Berne sind und Gott sein Haus und seine Jehen wird und bloß am anbeten. So Dankeschön für hier sein mit uns taub. Und für die, die hier ja sind, wenn ihr sind auch lange nicht hier war, das erste Mal hier war immer das ist, vielmal Dankeschön für Rückkommen und mit uns taub, das ist ein Dankfast für. Von der ist ein Dankfast, Happy Thanksgiving zu alle zu Ihnen. Und wir nehmen dort ein Dankfast und dieses Jahr haben wir dort ein bisschen anders getan. Wir haben mehr geplant, vor allem hier, wo der Luther ein bisschen mehr von dort reden. Aber wir haben den Dankfast in dort mehr für Jesus taub gemerkt dieses Jahr. Und so von der aus der Tag, wo ich kann Ihnen mehr für Jesus Bells Namen bringen sein, was ihr will geben, boven ever, was ihr am Sonntag Samaris geben für den Büprojekt. Das ist eine Investierung, das ist ein Schatz sammeln im Himmel. Und so dort ein bisschen nehmen ab, was ihr feil, was der Heilige Jesus sagt, was ihr sollen tun. Und dann kann ich dort von der noch die Information da springen, kann ich den Namen bringen. Und dann können wir sein, wo wir können wieder schaffen mit unserem ganzen Büprojekt. Von der, wo wir dann nur mehr sind, in den neuen Tag, was du gebaut hast, da wird mehr sein, was ein Konzert sein und so was. Wenn auf einmal wer Frauen hat, Luther, und wo gleich mir persönlich oder die Elders, was Frauen stellen, wird das Gebiet so lauten, was der Plan ist, sie sind ganz frei, zu uns kommen Frauen, was die nächsten Staupen sind und was der Plan wieder ist. Und so von der ist es ein besonderer Tag, wo wir einen Dankfast feiern. Dankfast und bis checken, was Gott getan hat in Lebenswasser. So, wir waren hier in Karta, Video checken, das handelt sich am Hofs. Das ist bloß ein Dankfast Video, ein bisschen checken. Oh no, das ist ein Video, check hier. Alright, sehr gut. So von der wird ein klein bisschen anderer Sonntag vermehrt sein, als was gewöhnlich ist. So wenn ihr hier, vielleicht was hier tüß sind, wenn ihr hier nie sind, das ist nicht so, dass jeder Sonntag aufrennt, wo es haben besondere Dinge hier übergehen. Und erstens will ich bis anfangen mit sagen, wo das von herkommt, das ganze Dankfast, die Thanksgiving.
dat fängt mal an in de States in de USA, als die Pilgrims, als die mal von Europa naar de States kwamen, dan kwamen ze topen, haar eten top, met de Indians top, wat er dan al woont. Die brachten Fleisch en Turkey en verschillende dingen, wordt bloß een dankfast gehouden. Dat fängt an als een kleine, bloß kleine ding, dat kleine families top kwamen, vrienden kwamen top, als Abraham Lincoln, als hij de president in de States, dan zei hij dat hij wil het als een holiday merken, dat alle mensen worden een dankfast vieren, eenmaal dit jaar. En hij bracht dat naam dat ze eenmaal dit jaar een dankfast hebben in de States. En van deze dag wordt het ganz ruim de wereld. Er gaan verschillende tijden wanneer dat gevierd wordt, maar er wordt dankfast gevierd. En zo, dit is eigenlijk een zeer dag waar veel eten is. We hebben in de States gewoond, vele mensen doen reizen. Mensen reizen daar voor naar ihre families. Is op Weihnachten dankfast voor ze uit en zijn met ihre families toe. Het is een zeer bijzondere dag. Maar dat is niet waar het heeft aangevangen. Dat heeft dort aangevangen. En 1 Thessalonicher 5, daar zegt dat God zegt dat we zullen dankbaar zijn in alle leeuwen. Hij zegt we zullen alle leeuwen dankbaar zijn. En dit is wat God van ons verlangt. Hij verlangt dat we zullen dankbaar zijn. En ik loop me dan een beetje naam, zoals van ik wil tegen de kinderen wat zijn. En wanneer de kinderen zeggen, dit zal ze doen, en dan verlangen we ook, dat zal ze dan nu ook doen. Dat verlangen we, wat immer dat is wat we van hen vragen. En God zegt, dit zal je leven zijn, en hij verlangt dat we weer dankbaar zijn. En ik dacht, dat zal al te ons reden, dat we zo oppassen, waar we vertalen, als we grunzen, naar grumzooien, because God zegt, ik verlang dat je weer dankbaar zijn in alle omstandigheden. Dat ook niet alles zijn kan wat voor ons is. Dat zien we in deze drie van boodschappen zijn. Benny was. Ik ga 2 boodschappen doen. En dit is van de laatste boodschap van nu. Dankboa. Dankboa, dit is wie de ganze series naam, deze boodschappen. We hebben een klein beetje teruggegaan, voor die wat je niet zijn was, en de andere boodschappen. De eerste boodschap wat ik deed, naam ik was en dankbaarheid. En dan had ik hier een bijspel van een kleine dash en een grote dash, een kinderdash. En de dash waar de ouderen ontzetten. En dan in dash door leren we God te danken voor dat wat we zijn kunnen. Dat is alles voor ons, dat eten is voor ons. Al die dingen voor dat, want we kunnen dat zijn. En dan zie ik ook aan den grote dash, dat is waar we God danken en vertrouwen, even wat we ook niet zijn kunnen. Wanneer ik ook door een tool durchga, dan dank ik daarna God. Dat weer de eerste boodschap. En dan de tweede boodschap, dan naam ik, wat zegt u dan nog? Wat zegt dan nog? En hoe ik dat van hernam, dat is in de geschichte van Lucas, waar Jezus met de 10 leperkranke mensen traf. En hij traf met hen, hij sagte, hij goed wies te den priester. En zo ze ging, dan werden ze geheild. En einer van die kwam terug en die dank God, die dank Jezus voor wat hij gedaan had. En dan we een beetje naar de neen, en dat zegt het niet in de Bijbel, maar ik stel me zo ver, wanneer we de neen worden gevraagd hebben, zeg je echt dankbaar? Dan wordt hij zeggen, ja, ik zie zeer dankbaar. Maar zij bewijzen dat niet. Zij komen niet terug en zeggen Dankscheen te God, te Jezus, wat hij had gedaan voor hen. En dan zeggen we, wanneer du dankbaar bent, niet bewijzen is, te de nächsten, kan zich dat zo veel als du bent ondankbaar. En dat is hoe we zijn wat van deel. Van deel wil ik bloos een allemaal te danken voor de dingen wat je doet. En zo van deel als het is hoe ik wil te jullie alle dankschijn zijn. En ik wil jullie dat ik weiterlaten dat ik bid voor jullie. Ik en Christi beden voor jullie. Veelmaal. En als je bedt als het ben, dat we beden voor jullie als kerk. En we weten niet al die details, maar we beden voor jullie en we zijn dankbaar voor jullie. Paulus deed dat ook. En hij heeft wat opgeschreven wat hij bedt te de Efezer. En dit wil ik jullie zijn. Dit is hoe ik veelmaal voor jullie bid. In Efezer 1, vers 15 tot 19. Hij zegt er vandaan als ik van jullie geloven aan den Herrn Jezus hier. En waar je alle heilige God zijn, wie we kunnen zijn, waar je God leven en mensen dienen, zo denk ik veelmaal. Ik dank God voor jullie. Zoals je God leven en mensen dienen. Wanneer ik aan waar je uitgaan en de arbeid wat je doet, God leven en mensen dienen. Ik kom dus niet op hier met jullie, voor jullie te danken. Hij zegt, ik hier niet op voor jullie te danken en voor jullie te beden. En dit zijn sommige dingen wat hij bedt. Hij zegt,
dass der Gott von unserem Herrn Jesus Christus, der herrliche Vater, jünd macht den Geist von Weisheit und Einsicht schenken en aan beter kennenleren. En dit is wat ik veel meer bid voor jullie. Ik bid dat God help ons als Lebenswasser, dat we die woord beter kennenleren. Dat we woord best in life hol met die. 2023 wie een jaar, wo we zeggen, we willen vaste grond bouwen. Plus einfach, dat we die woord beter kennenleren. Dit is wat ik veel meer bid voor jullie, dat we woord alle taub aan beter kennenleren. En hij gaat weer en hij zegt, dat je mag de aanzicht dat hij mag jullie de aanzicht geven, dat God jullie mag de aanzicht geven en jullie hart te vernemen, wat groot de hoopning is, dat hij voor jullie rijdt heeft. En wat groot en herrlich dat afgoed is, dat hij voor de Heilige Christus gekregen, wat hij gekregen heeft. Zo den afgoed dat krijgen bloos de kinderen. Wanneer je uitdeel doen, of wanneer je krijgen, dat zijn bloos de familie wat dat krijgen. Jezus die zegt hier, God die zegt, ik ga een afgoed rijden voor jullie, wat jullie gekregen hebben en wat je krijgen wordt. En hij zegt, ik bid ook dat je begrijpen kan wat voor een riesenkracht God in ons werken laat, die we aan hem geloven. En dit is veel meer wat ik aan denk, wanneer ik in je bed zie en ik bid voor jullie. En de elders beden voor jullie als kerk, plus dat je dat weten, we staan ook hingen jullie in je bed. En zo vandaar wil ik best een dankschijn zijn voor jullie alle, voor wat we hier zondag Samariërs doen. En ook wat bezieht deze Feier weggeht. En daarin sage ich, von der war ein bisschen anderer Sonntag sein als gewöhnlich. Aber ich war hier some Teams ab, na, ich habe gesagt, die alle mit der zu checken, dass die Teams, was die schaffen, dann in der Kirche, dass ich bis jünd einen Dankschein geben. Und wenn ich rede von Teams, bloß, dass ich darauf vorher sage, jeder Team, was hier schafft in der Kirche, der hat einen Lehrer. Krijg een woord van team, dat is allemaal een teamleader. En die leider die zegt dan wat het ganze team schaffen zal. En het eerste wil ik best een dankzij zijn voor het ganze videoteam, wat dat aan video merkt, dat we dat uitstralen kan, dat mensen over de ganze wereld dat zijn kan. Dat is een ganze team wat met schaft, dat rijdt merkt en wat dat taubstelt en dat we dat uitchecken kan en dat mensen dat zijn kan. We hebben nu ganz kort aangevangen dat we dat aan YouTube zo hadden, dat plus die boodschap apart is, voor die van jullie wat hier bijna zijn, er ook online. Je kan plus die boodschap nemen en dat uitchecken ohne die worship. En zo je hebt some dingen door een beetje geändert dat het leicht is voor die wat we willen bloos die boodschap uitchecken en dat bloos dat apart zijn. Wil jullie zijn, alle hier en ook het team wat hier schaft, dat je zijn zeer grote zijn te vele mensen in deze ganze Deutschredende wereld. We kijken dat nou dit jaar de Durchschnitt zijn tot 222 Menschen, die uns kijken down online on all die verschiedenen wegen. Dat is on YouTube en Facebook en al deze verschiedene dingen. 20.000 de werk wat de kijken down, wenn een team wat we hier zitten hebben, wat met dit schaf. En jeder werk zijn er 61 nieuwe mensen wat ons aanvangen te kijken. Den Durchschnitt van een jaar wat nu. Er zijn 61 mensen, jeder werk meer wat ons kijken down. Dankzij het ganze soundteam wat dat hier merkt, gaat hier in dit huis en ook dat wat eruit gaat. Im Studio zaten nu groot wat jongens band. Ik ga hier niet zijn, maar die zaten daar im Studio en die schaffen daarmee dat de sound en de video dat die eruit gaat voor al die wat ons kijken doen online. En je als kerk alle hier, je zijn part van dat, Tim dat in starten. Dankzij het ganze computerteam. We hebben vele mensen wat zich verstaan met computer. Ik weet bloos wat je met aangemerkt en uitgemerkt. Maar we hebben hier goed geleerde mensen en een ganze team wat met de computers schaft. Dankzij te jullie. Dankzij voor die wat de beelden opnemen. We hebben beelden wat we opnemen hier in de kerk voor verschillende dingen. En dan doen we dat op WhatsApp doen, en op Instagram doen, en al die socials doen. Voor mensen wat er vielleicht niet thuis zijn, dat reizen doen, of die wat er weit af zijn. En gleich te kijken wat er aangaat in de kerk. En bloos alle weten wat er aangaat. Zo dankzij voor al die wat met de beelden schaffen doen. Dankzij voor die ook wat translate doen. We hebben übersetzen, wat er naar Spanisch übersetzen. Krijg dat, wat ik hier nu zei. We moeten onze noten alle rijden merken al een paar dagen vooruit, dat die wat de Spanisch übersetzen doen, dat zij zich kunnen rijden merken. Dat ze metkomen en dat übersetzen doen voor onze members, de jaars wat er hier zijn en wat de Spanisch reden doen. Dankzij voor die wat er bij de deur zijn en ons alle allemaal vriendelijk begrüßen doen. Dankzij voor de ushers wat ons allemaal zijn, wo we kunnen zetten, wo er nog ruim is.
Dankscheen today wat in de verleif ram gaan en kijken voor nieuwe mensen. Wie aan de floaters. Die schwammen een bisschen met zo ramen, die houden een uur op en kijken, wo zijn nieuwe mensen? Wo is de nieuwe familie wat ernaar komt en ze gaan zeggen, wat hebben we onthalten? Hier is de kinderkerk, hier is dit is het schaf en leiden die we gaan, wo dat fehlt, dat ze zich welkom voelen. Dankscheen voor al die wat bij de informatie daar schaffen en zeggen, mensen behalten met de vrouwen wat ze haar irgendwo aanleiden, die antwoorden haar, de sign-ups wat allemaal zijn, de information dash team, die dan een beetje zeer goede arbeid. So dankzij te eind. Dankzij te de security team. We hebben een team wat hier een beetje kijkt naar de zekerheid, dat er niet een strijderie heeft, dat bloß dat we alle kunnen geloten zijn, dat we hier zeker zijn. En de ganze electrical team wat zich kümmert om dat de lichter schaffen en onze batteries en al dat. Dankzij te de paramedics. De paramedicos wat hier in de kerk zijn. Jeder zondag zijn hier paramedics. Dank Gott dat we brücken die niet zo veel moeten, maar ze zijn hier right. Dat is een beetje de insurance. We kijken die en hopen we die niet brücken. Maar de paramedics die hebben ongeveer 2 maal de maand wat ze hier wat halten hier bij de kerk. Manchmal is het plus een kleine bandit, een corita. Manchmal is het weer wat meer wat halten. Maar ze zijn hier dat we kunnen alle geloten zijn. Dankzij te den ganzen cleaning team, die wat de reinhouden de ganze kerk in de verleif der kerk, de boetstoelen zijn rein, die wat fashion de service wat er reingemerkt. Dit wie een droom en een visioen wat we hadden jaren terug. Een dag wel we een team hebben wat het gebied is wat reinhoudt, dat het aantrekkend is en dat mensen wat dus aantrekkend zijn. En zo dankzij voor dat allemaal zo smak reinhoudt. Dankzij een koffieteam. We hebben een ganze team wat dat serve en jeder zondag ons de koffie merkt. Dit wie ook een vision. Dat eerste Mal als we taub zijn als Lebenswasser, dan hadden we de koffie. En we zeiden, we willen gleich heute koffie te hebben, dus Gemeinschaft hebben, spazieren en koffie drinken. En zo we würden niet gerne ohne den koffieteam. We doen jeder zondag ungefähr 400 koffels met koffie serven hier aan een zondag durchschnittlich. Dankzij te jund als worship team, die wat hier zo boven zondag zijn. Die leiden ons in aanbidding, die leiden ons in de gemeenschap met God. En die doen er zeer veel tijd aan. Die komen hier dinsdag op, die doen even en dat jet zoveel aan. Dat is plus wat we hier zo zijn zondag Samariërs. Er zijn nu groot 28 mensen aan dit team. Wat er alles rijdt zijn en leven met en even en merken zich rijdt aan een zondag Samariërs doen. We hebben aan den aanbiddingschannel aan ons YouTube. Er zijn plus de leider van onze aanbiddingsleider. En er zijn van januari tot nu zijn er 212.000 mal gekeken, views, hoe mensen de leider kijken doen. We zijn een grote zin met dat we kunnen deze leider uitchecken en mensen kunnen in aanbidding zijn. Dankzij voor het gebedsteam wat hier zondag Samariërs hier verder rijdt is en van ons alle rijdt is te beden. Nou, wie vrouwen merkt dat in Engelscheid. Ik wil je lang van dat vertellen van wat God schaf durch dat gebed. We hebben dit jaar, van januari tot oktober, hebben we voor 313 mensen gebed. Hier is dit zover. En dan hebben we nog een WhatsApp gebedslinie, waar je kan dat nachecken aan WhatsApp een vrouw voor gebed. Dat zijn nog eenmaal 237 mensen wat hebben nagecheckt en hebben gevraagd voor gebed. En dan hebben we nog de gebedslinie, waar je kan aanvouwen, plus een direct lijn, en somebody is er rijdt 24 stunden, 7 dagen de werk, en is aan het rijden voor je te beden. Er zijn weinig wat er aanvouwen. Er zijn ongeveer 3 de maand wat er aanvouwen. Veelmaal is het daarna. Er loopt zo over. Wanneer het druk hoog is, en dan niet weet wat het nächste zijn. En somebody is er rijdt immer, den vouwen antwoorden, en plus voor je beden. Ik wil gerne meerdere geschichten opnemen van dit. Eine wat er ganz kurz passiert, dat we naar een huis waar een vader gaan kwam en hield verder der stel daarna. En deze lady is er alleen en ze weet niet meer wat ze zal doen. En ze vraagt voor je bed. Ze heeft waar ze kan aanvouwen en vrouwen voor je bed. Vele dingen wil ik gerne opnemen door dat. We hebben een ganze team wat de schaf met rijdenmerken voor die wat zich willen bevrijden. Zondag Samariërs, wanneer we hier bijna zijn, door een andere offices, dat is een team wat met de koppelschaf wat zich willen bevrijden en enthalten rijdenmerken daarvoor. En daar wat er zijn doorgegaan. We hebben een ganze team wat de schaf
mit der Vision-Klasse leiden. Wir haben dieses Jahr 105 Menschen, die an die Vision-Klasse geleitet und dann bloß halben Wassen und wiederkommen. Aber das ist ein Teamleader und ein Team, das diese Vision-Klasse leiten, auch am Sonntag Samarias. Dankschön für das ganze Team, das es schafft in der Kinderkirche. Das ist ein großes Team, jeder Sonntag, was es schafft mit ein paar hundert Kinder. Ans Dankscheen nu ist 203 Kinder am Sonntag Samarias. Das sind von ganz kleinen Babys bis 12 Jahre alt. Und wir haben Lehrer und Helper und Prayer Moms und wir haben Sound Jungs, die mit Sound schaffen, junge Jungs, haben ältere Computer, Tech Guys, Menschen, die da rein sind, um die Kinder nennen sein, Coordinators, die Kinder, die haben even ein Worship Team, das auch dabei ist. Und viele von uns sind Part von dort. Dankschön für Part sein von der Kinderkirche. Wir haben Prayer Moms, die über die kleinen Kinder beten tun. Diese Werk hier wie eine Geschichte, wo eine ganz kleine Girl, die jetzt nur ein kleiner Babybruder mit einem Papier in sie fuschelt da, zu den kleinen Babybruder. Und die Mama fragt, was ist du? Was ist? Und dann sagt sie, na, ich spiele Kirche, hier ist Kirche. Diese kleine Girl, die betet über ein kleiner Bruder, wenn das, was sie von klein an gelehrt hat. Die Gebet, was wir tun, über diese kleinen Kinder, über ihren Seelenbet, das merkt den Engerscheid. Dankschön zu all den Jugendlehrern, die helfen mit der Jugend. Jeder Werk kommt mit der Jugend taub, das sind Teamlehrer, das ist ein ganzes Team, das schaut, hier ein ganzer Service. Kriegst du es wie am Sonntag Samarias haben. Prayer Teams und Worship Team, das sind 15 Menschen in den Worship Team, da wird auf so viel wer gedient, das Eten und all diese verschiedenen Dinge. Nach den 1929, das ist eine neue Ministry, wo Jugend ankommt, junge Menschen von 1929. Dankschön zu ihnen, was der Platz sind von dort. Und dann haben wir ein Freistieg-Team, das uns hier am Sonntag Samarias Freistieg geben, für all die Mithelfer, die den Sonntag tun. Dankschön zu ihnen, die dort anleiten und uns jeder Sonntag Samarias Freistieg geben. Wir haben nun 140 Menschen, jeder Sonntag, die tun, ganz durch das Gebiet. Und dann in total sind ungefähr 400 Menschen, die Mithelfer sind, die sich abgesigned haben. Dankschön zu ihnen, was sie geben tun finanziell. Some von ihnen sagen, ich gebe mit meinen Gaben, ich gehe nicht hängen bei der Kost vorbei, anders als ich dort nicht geben tue. Ihre Gaben ist geben und je geben. Darauf, was hier am Sonntag Samarias angeht, und auch das in Meier für Jesus. Dankschön für die Kirche in der Stadt finanziell und dass ihr wieder kicken kann, ist bloß hier und sie sagen, ihr merkt eine Investierung für was mehr, was sein ist, bloß was wir hier sein können. Der Ernum, was hier näher kommt, am Sonntag Samarias, dort wird abgeteilt nach der Mission in der Stadt. Some, was die Diakon brauchen, some, die Pastors und die Staff, was die volltätig sind, und betul, und danach bis zum die Kirche ran, Tag für Tag. Dankschön zu den Diakon, was in unserer Kirche schaffen tun. Dankschön für Ihre Arbeit. Das ist etwas, was wir nicht sein können hier am Sonntag Samarias. Dort passiert alles von Montag bis Sonntag. Dankschön für Ihre Arbeit, was Sie tun. Ich will keine lang von dort vertellen, was Sie alle tun. Aber Dankschön für Diakon sein und ein Hort haben, um andere Menschen zu helfen. Dankschön für Sammlung deiner, was Rüd vor jeder Werk auch Menschen helfen, ab dem Jesseljahr. Die Versammlung deiner, die tun nicht natürlich mit Geld helfen, aber ich vorher mit Menschen verteilen, am Jesseljahr mit Menschen reden und jährlich helfen zu wollen. Wir haben 40 Menschen im Monat in Dankscheen, was wir mit reden tun, was die Versammlung deiner rührt vor und mit ihnen reden. Und some würden wir vielleicht gerne zum Beispiel ein Counseling, treffen die einmal und dann nächste Mal nach Wara, aber die helfen ihnen zu leiden. Unsere Mission ist, dass wir Menschen leiden, ganz handgeben, nur weil Jesus vor. Und das ist nicht eine Schande, wenn wir die Versammlung deiner Frauen, hey, mir fehlt, wenn du willst, komm mit mir reden. Mir fehlt Halt, mir fehlt es an Mut. Komm, help mich. Und die Versammlung deiner sind da und helfen uns in den Weg. So vielmal Dankschön für Ihre Arbeit, was Sie tun. Dankschön, kleine Gruppenlehrer, für dass Sie die kleinen Gruppen anleiten in der Weg. Wir haben 36 Gruppen, die gehen, sind ungefähr 420 Menschen, die in kleinen Gruppen sind, mehr Gruppen, die anfangen und bloß ein Fremdsteck merken und mit Fremdkernen taub sein und bloß eine gute Gemeinschaft haben. So Dankschön Gruppenlehrer für Port sind von dort und die alle, die Port von dort sind. Und ich würde sagen, Dankschön zu den Elders
van deze kerk, wat der hinger stond, om de kerk leiden met visioen en mij ingestapt als een jonge leraar. Dankscheen elders voor wat je doen. Dankscheen voor dat woord klaar uitbrengen. Pastor John, dankscheen te Pastor John, dat hij wellig is ons te leiden met dat woord. Ik kan hem hier nu niet zijn, maar hij is wellig om ons te leiden en dat woord, hij is ons leraar, prediger, wordt we kunnen zijn. En hij leert ons jeder zondag Samaris. In Hebräer 4, Vers 12, da sagt dat God zijn woord dat leeft, dat is krachtig en dat is scherper als het dubbelschnijdende Schwert. En dat woord dat is ook wat ons recht, onze gedanken, onze aanstellen deed. En so wie schicken dat woord uit, hier is dit zo om zondag Samaris, reden we hier aan deze pulpit, aber ook wat eruit gaat over de ganze wereld. En wie had het vertrouwen dat God zijn woord dat gaat uit en dat wordt niet ladig terugkomen. Dankschön für die Diaper-Video, wat jeder werk wat uitgeschickt. Kenneth Giesbrecht heeft een uitgeschickt zo weit. En hij zei dat hij had 121 video's al gemerkt, wat eruit gaan, wat mensen kunnen ook wieder schicken. Wat ze kunnen van de boodschap. En dat gaat een beetje wieder en zegt, dit is wat we zondag gehoord hebben. Ons best reminden in het werk wat de boodschap van is. Dankschön zu den decorating team, wat dat alle abstroomt, voor dankfasten, voor Weihnachten en al deze dingen, wat er opkomt. Dankschön zu die, wat alle allemaal de stijlen abstal en de alle traag moven en wat allemaal er fehlt, dingen abstal. Dankschön zu den Lebenswasser mensen wat hier thuis zijn en de ene mission hebben en ze zijn missionaren, ze gaan eruit en ze hebben een mission om mensen te leiden en het evangelium eruit te brengen. Dankschön missionaren voor jullie arbeid wat je doen. Dan zijn er meer dingen wat we bloos eenmaal dit jaar doen, zoals het drama-team, de Wienerstoos, dat eten, dat zijn soms wat voor special events, als het eten merken, zoals voor begrafenissen, dat zijn dat soort dingen. En dat zijn teams wat met dort schaffen. Dankzij zu de staf wat de voltidig schaft, dag voor dag, en hij zegt, ik geef mijn leven hand voor dit, om hier zo te schaffen, om deze kerk in Rane te houden. Ik wil leggen met jullie op te beden en bloos voor God te komen om te danken voor de zenuw en de dingen wat we hebben. So ik wil vragen dat je opstaan en zoals je staan, wil ik gleich, want je krijgt hier zo worden blijven, wenn we hebben nog een lied wat we wel zingen hier. Maar hier zijn een paar vrouwen wat ik had te doen. En deze vrouw, de eerste is dit. Wanneer het komt met dankbaarheid im leven. In Lebenswasser. Wanneer du denkt aan dankbaar zijn voor Lebenswasser. Wat zijn de eerste 3 dingen wat die in kop komen zijn? Ik zie dankbaar voor dit en voor dit. Wat komt die in die gedanken? Wanneer du denkt aan Lebenswasser. Voor die wat hier thuis zijn. Wanneer du denkt aan dankbaar zijn voor Lebenswasser, wat is het? Wat is het wat die in mind komt? Voor wat bist du dankbaar? Van dat waar du van port van best, wat geeft die het meeste, wat we kunnen zeggen, is een beloning, een reward. Van een kleine groep, van dein, van geven, van de alle dingen. Hoe wil je zeggen dat dit wat mij dat zo merkt, veel dit is het wat weet dat ik hier zie, ik veel een beloning van dat. Wat is dat? Ik weet niet wat het is voor die, maar ik kan niet hastig hier zijn wat het is voor mij. Voor mij is dat wanneer ik een geschichte hier, wo een leven omgeändert is. Dan zeg ik, dit is het allerweert. Wenn de vrouw is, al deze dingen wat ik hier opgenaamd en al die verschillende wegen waar we denken, wat doen we dat? Waarom doen we dat? Ik vraag me dat zelfs. Waarom doen we dat? En krijg zo hastig komen je geschichte aan, wo leven zijn omgedraaid. Ganz kort zei een man, wir zijn nog mal in een kerk geweest en hij zei, de kerk was er weer aangevoerd. Ze hadden allemaal een beetje gedacht, wat deed me van der weg? Hoop me dat een beetje regen, weil met de regen wij dat wij thuis blijven. En hij zei, vandaan wat we zijn naar Lebenswasser, komen we willen dat zo aanstellen dat we voor kunnen thuis zijn, dat we kunnen tot de kerk komen. Een jonge vrouw die zei, ik kom naar Lebenswasser, ik trok me niet zeer schmack aan. Wir nicht so antrekken, dat wir nicht modest. En dan kwam naar Lebenswasser en ik vond Jezus. En keiner ziet me hier van boven dat ik zal me anders aantrekken. Maar de Heilige Geest zei te mij, en ik trek me anders aan, because ik zie mensen top wat me aannemen voor wie ik zie. En het leven is omgedraaid. Dat willen we doen wat we doen. Wenn de Heilige Geest die schaft. De Heilige Geest die schaft. En zo, we willen dat lied zingen. It's all about you. Dat handelt zich alle om die, Jezus. Dus voor wat van de oorzaak doen we wat we doen?
Alle dingen wat ik heb gedaan. Hoe doen we dat? En ik wil ons vandaag bloos alle dingen helpen. We doen dat, wenn wir für Jesus. We doen dat, wenn wir für Jesus. Dat is wie we doen wat we doen. En zo veel Dankscheen te alle van jullie. Jezus, we danken dir für wer du bist, dat du goed bist zu uns. We danken dir, dat we kan zo vrij opkomen en kijken doen. En help ons bloos dat we waar niet op eenmaal zo aanvangen te denken, dat jij hier om ons. En dat is wat we erreicht en dat is wat we doen. Dat handelt zich niet om ons. De einzige oorzaak waarom we dat doen, dat is wenn die. En help ons bloos dat we waar in focus komen en bloos aan denken wat du hast gedaan. Alle eer, alle prijs, alles straf die. We doen dat, wenn we zijn die goed. Dankscheen, Jezus, dafür. We're clearing off the surface. You're coming into focus. We're going back to the basics. The glory of your face is the reason why we do this. The winds of worship blowing, the doors of heaven open. Jesus, you're at the center. Lord, help us to remember the reason why we do this. Yes, it's all about you. Yes, it's all about you. Always has been, always will be. All about you, all about you. Our priorities are changing. We remember why you made us. Yeah, we're all sons and daughters, just dancing with our Father. It's not that complicated. Yes, it's all about you. Yes, it's all about you. Always has been, always will be. All about you, all about you. Yes, it's all about you. Jesus, it's all about you. Always has been, always will be. All about you, all about you. Every story of impossible miracles, it's all about you. Every story of a prodigal coming home, it's all about you. Every story of revival, I know, it's all about you. Your kingdom's all about lives changed, empty graves. It's all about you. Every story of impossible miracles, it's all about you. Every story of a prodigal coming home, it's all about you. Every story of revival, I know, it's all about you.
Hey, dat is heel goed. So, ik ga hier een paar dingen vooruit gaan. Middag wat er zijn, dat wordt al 15 of zo, dat wordt de middag zijn. Dat wordt right zijn voor jullie, je kan de middag eten. En dan nu dat wat de andere service ook, mensen waar ook eruit komen. Nu, de middag blijft er bloß ram, spaziert te buiten. Er wordt later nog een concert zijn. Wat leider wordt er gespeeld wordt, een groep van El Valle wordt er komt. Die wil dat niet missen, wat met country en bluegrass en verschillende gouden muziek zijn. En er wordt een kleine stoel zijn, dat kan je eten, kijken. Niet eten, maar zoet en Coca-Cola en al zo'n dingen. En dat eten wat er gemerkt is, maakt je dat plus. Dat eten is voor grote mensen gemerkt. So, wanneer je kinderen hebt, brengt je kinderen met. Kijk een beetje hoeveel eten dat is, dat je niet te veel neemt. Wenn jeder schiet wat er is, dat is voor grote mensen. So, vielleicht ga je dat een beetje opdelen, mank je kinderen. So, eet met je kinderen toe, wanneer je kinderen hebt. En we müssen so een kleine dag van jou hebben. We hebben een dag einfach von jou te zien zaten, wo we waar zijn. Ik dank God voor de dingen waar ik zijn kon, voor wat ik heb. En zo hier is de challenge voor jullie, wat ik jullie wil metgeven. En dat komt zo dicht bij thuis. In de laatste week hebben we alle van onze corridor verteld. En alles wat er aardig gaat en alles wat er slecht gaat. Wie hat zu onze kinderen gezegd, dat ganz klein weer, wanneer niet kost wat goud zijn, dan zij bloß niks. En zo mijn challenge is te die van jou, ik zie ernst, wanneer we niet gaan wat goud zijn, wat we vielleicht nicht gaan, dan werden we niet van dort reden. We hebben van jou einfach bloß als Lebenswasser een dag te zien en sagen, Gott, du bist gut. Wir danken dir für alles, was du uns gegeven hast. Wenn ich glaube nicht, dass wir von dir kann den Weg fixen. Aber was wir von dir haben, ist unsere Familie, die wird kurz besiedelt sind, unsere Kinder und all die guten Dinge. So ich habe das dann, von dir bis einfach ein Tag, bloß respektvoll sein einer zu den anderen, dankbar sein und Liebe beweisen. Das ist ein Prayer-Team, der ist hier fair. Sie wollen bereit sein, für ihn zu beten. Wenn irgendwas ist, was wir können für ihn beten, geht nicht rüht ohne Gebet. Ich will danken für das Eten, was er bitte ist. Und dann kann ich bloß einen schönen Tag alle Tag. Dankscheen, Jesus, für das Eten, was er gemerkt ist. Ich bete ihn sehen über das Eten und die Gemeinschaft, was wir haben, dass wir wollen sehen sein, einer zu den anderen und du wirst hier gehoben sein. Wir loben dich und wir danken in Jesu Namen. Wir haben Jesus eine Hand geben, heißt Gott. Amen. Thank you, Jesus. Blessings to you guys.